Welkom bij het programma Gewest Friesland. Dat programma liet reportages zien uit het programma Van Gewest tot Gewest, dat iets altijd draait waar voor de nationale televisie. Johan van der Zee, hij is de makker van een heel soort reportages, de Friese reportages in Van Gewest tot Gewest. Johan, we showen eerst naar een reportage die hij hem van een grutpad al iedereen zien laten, want het is de Jan Nieveen, de Lemmerboord. Daar hebben we een documentaire over maken, dus dat hebben we zien laten, maar we laten nu Jim Hulle reportage even zien. Waarom begint die reportage in Urk? Omdat daar, nevens mij, had ik het me goed in zin breng, daar is de Nieveen gerestaureerd, nevens mij. Ja. Daar is er weer opknapt. Daar is er op een helling geweest. Ja. En daar was hij eerder, denk ik, echt naar Lemmertaf. Ja. Ik zal het nooit vergeten, die dag dat wij daar in Lemmer, onvoorstelbaar, dat hele dorp weer uit. En een feest, en onboord een feest. Geweldig mooi. Ja. Nou ja, dat zullen we dus dadelijk al jaar in. Zullen we het eerst even zien? Dan kunnen we daarna nog wel even over praten. De Jan Nieveen, de reportage in Van Gewest tot Gewest uit 1970 weer. Urk, 16 april 1977. De Jan Nieveen ligt klaar voor vertrek naar Lemmer. Het is de laatste boot die de nachtdienst Amsterdam-Lemmer onderhield, maar in 1958 verdreven is door het wegvervoer. 16 april zette de Jan Nieveen na een afwezigheid van bijna 20 jaar opnieuw koers naar Lemmer. Die kop is het wel. Ja, maar dat is erg. Hij krijgt diezelfde chance net weer, hè? Nee, die tijd komt net weer om, is hè? Maar is er wat van de sfeer te proeven? Jawel. Dat varen, wat zou je zeggen, als je varen, dan ben je al bezig. Kijk, als visser ik al, ik weet het net, het is heel als het walmeesken, hè? Visser is jouw opvolger, Ja, vind je zeker? opvolger, ja. Maar hoe lang ga je erop vinden? Nou, ik heb hem voor jou hier op vinden. In de laatste tijd, hè? De laatste tijd, ja, dat weet dat, ja. Dat kon net meer. Nee, dat zeggen we al. Als de situatie is zo sterk verhoren, door die dik kwam, dat het er door eindelijk sticht die, hè. Daar hebben wij wel eens zijn, daar hebben wij natuurlijk te beslissen natuurlijk. Wij weten ik maar fijn, maar hij doet nog een beetje varen moeten, wat doen we dat nog net helemaal klaar, die ketelbregen die er nog net. Dus dan in de meesten er nog een hele hoop profieten van hebben kent, hè. En je hebt nog een soort passagiers in de laatste tijd? Simmerdij wel, in de bouwvak dan weer het hartstikke druk, hè. Maar jachtjes en ziet hem altijd propvol, hè, heen en weerom. Leuk, hè, Jim, erbij. Nadat de Nieveen in 1958 in Lemmer werd afgedankt, is het schip uiteindelijk als rondvaartboot in het Deltagebied en de Biesbos terechtgekomen. Volga was de nieuwe naam. Maar ook daar werd hij afgedankt. Eigenlijk bestemd voor de sloop. Maar dat werd bekend in Lemmer.
Bij het Rijk heb ik nog nooit zo in het zweet gewerkt. Jij ziet er heel onder zitten, hè? Ja. Inderdaad. Rembrandt slaat van mij. Ja. Nou, hoe rijdt hij zo? Nou, er waren een stuk wat Lemsters die wisten waar hij lag en dat hij te koop was. En die hebben de koppen bij elkaar gestoken. En in samenwerking met het VVV Lemmer is de koop aangegaan. Particulieren hebben hem gekocht. Ja, particulier, zo is het wel, ja. Betekent dat zoveel voor Lemmer? Ja, het betekent voor Lemmer een hele hoop. Maar ik geloof niet alleen voor Lemmer alleen. Ik geloof dat dit ook Amsterdam aangaat. Wanneer we dus weten in die periode van de hongerwinter dat een hoop Amsterdammers met de Niveen gevaren hebben. We hebben er ontzettend veel reacties op gehad. En, nee, het gaat niet alleen om Lemmer, het gaat ook om Amsterdam. Wat gaat er gebeuren met het schip? Nou, we willen proberen om de oude lijn Lemmer-Amsterdam in ere te herstellen. Dat wil zeggen, we willen proberen om 2 keer per maand de zogenaamde veerdienst Amsterdam-Lemmer weer te heropenen. Weer in de nacht? Ja, uiteraard in de nacht, ja. En verder? Nou, en verder willen wij dus rondvaarten maken op het IJsselmeer. En wij hopen dat wij van de Nederlandse spoorwegen toestemming krijgen om 1 keer in de week in Enkhuizen in de spoorhaven te komen. Zou dat lukken? U bent geen rondvaartondernemers met z'n allen. Ja, natuurlijk, waarom gaat het niet? Alles gaat. De teruggekochte Lemmerboot maakte zijn eerste reis met oude bekenden aan boord. Ik heb een beetje met wat spijt, en enigszins wel met spijt het schip teruggezien. Want vroeger hadden we hier op het achterdek 2 fantastische mooie teakhouten sloepen staan. Aan iedere kant, een bakboord en een stuurboord van het schip. Toen stond die voorsalon die stond er niet op. Dat was laadgelegenheid, er stond een grote stoomlier voorop. Met een lange mast, met een steng. U weet wat een steng is. Dat is het verlengde van de mast, als het ware. En het was een prachtig tuig wat erop stond. En dat heb ik gemist. Wat is het eerste waar u aan denkt op het moment dat u dat schip terugziet? Nou, dat we daar in de jaren dat ik bij de maatschappij in dienst was en daarvoor gewerkt heb, dat we verschrikkelijke lange dagen hebben gemaakt en hele korte nachten. Die binnenbeurtvaart vroeger, dat was een moordend bedrijf. Hè? Dat was een geweldig intensief bedrijf. We voeren toen vroeger met 2 nachtboten van Lemmer 's avonds om 9 uur. En met 2 nachtboten ook van Amsterdam om 8 uur. En dan vond de overlading in Lemmer plaats. Dus dan begon het walpersoneel 's morgens om 3 uur met het lossen van de zogenaamde zeeschepen, net als die Jan Niveen is. Op kleinere schepen, op binnenboten en op lichters. En dat werd dan verder getransporteerd naar Sneek en naar Groningen en andere stations. Ik heb eerst nog met stoom erop gevaren en toen is die motor erin gekomen. En toen heb ik met die motor gevaren en met de Jan Niveen totdat het schip uit de dienst ging. U bent er als machinist op geweest? Als machinist, ja. Hoe lang deed dat schip er nu eigenlijk over om van Lemmer in Amsterdam te komen? 5,5 uur. En de laatste tijd was het niet druk meer, neem ik aan? Nee, veel te weinig mensen. Wat vindt u hier nou van? Het zegt mij niets. Nee? Het zegt mij helemaal niets meer, nee. Helemaal geen... Helemaal geen belangstelling voor. Hoe komt dat? Ja, dat weet ik niet. Ik denk dat, ja... Ik weet eigenlijk niet hoe ik dat zeggen moet, maar de belangstelling voor het hele varen is bij mij weg. Maar u bent hier toch? Zegt u? U bent hier toch? Ja, omdat ze gevraagd hebben natuurlijk. Ja, ik wil die mensen niet teleurstellen, dan wil ik daar wel even komen. Het varen heeft me nog nooit niets gedaan. Ik heb het altijd gedaan voor de machinekamer, omdat ik daar veel belangstelling voor had. Maar anders niet. Ja, er zijn een heleboel mensen die worden toch een beetje sentimenteel. Of, Ach ja, natuurlijk. Het zijn allemaal oudere mensen en
Die heb je praktisch iedere week in die nachtdienst altijd meegemaakt, nietwaar? Dus je kent elkaar allemaal. Hoe vinden jullie dit nou? Dit, Ja. dit huis, dit vind ik grote. Ja, die is schone. In wat voor periode had Joheid erop vingen? Wat joh? In wat voor periode had Joheid op het schip vingen? De tijd van, krijgt voor de oorlog is het erop kwam. En tot na de oorlog, dat we in totaal ongeveer 16 jaar. 16 jaar had het erop vingen. Eigenlijk de meest roemruchte tijd van de boot Mijmakker. Ja, dat we toen die tijd, ja. Dat we net de meest Ja, juiste hier. tijd. Oh. Ja, je kent wel eens, hè? Ja, eerst wie ik wie ik eerst museerman. Ik ben eerst zeurman. Ja. Eerst Jeurman. Ja, en toen was ik kapitein. En toen was die kapitein, die was mijn oud. En ik zei, ik liet de boel net insteken. Hè? Vooral in de oorlog heeft de Lemmerboot een erg belangrijke functie gehad. Hij was voor veel mensen uit het Westen dé gelegenheid om voedsel uit Friesland te halen. De nood is nostalgie geworden. De terugkeer van de Lemmerboot een feest. Het Zuiderzeebanket, dat werd weer klaargestoken. Doch die beeld uit vroegere dagen, wat wij allemaal graag zagen, is nu iets waar men alleen nog maar van droomt. Het is voorbij, de ene zeigerij aan Toen deze boot vroeger de Lemmer in kwam, dan kwamen natuurlijk oors in de Lemmer. En nou, toen stond dat in de strijdruim. Dan weer dit het eindje van de daan. Daar hebben we nou die meisjes staan. En aan de andere kant die daan weer even kutter. En dan voerde de haven in. En dan moest het er door het sluis. En dan kwam er op zijn vertrouwd plekje, dan komt er nou weer. Dan komt er Marienke te lezen, geloof ik. Want het is de bedoeling, volgens de Lemse kranten, dat er hier in de buitenhaven komt. Maar hij komt nu op echt oude plak. Ja, hij komt open op zijn oudplak, ja. En dat is het weer mooier dat hij elke keer weer kwam in Lemmer, maar dat is lastig met die pleziervaart natuurlijk. Want ja, Lemmer die zit stik voor pleziervaart, dat wordt elke keer drukker. Vroeger weer dat ze net, er kwamen erin en toen lijkt er skippen in die oude haven. Dus dan kon het draaien, ze volle droom, maar dat kan nou net meer. Binnen de Lemses Blied? Ja, natuurlijk, binnen de Lemse Blied. Je zal laatst maar zien hoeveel volk er stiert. Feest. Als dan kregen we de Excelsior en ja, hoe die heet, dat weet ik zo net. Excelsior weet ik wel natuurlijk. En de drumband. Even erg, hè? Klinkt er nog recht als vroeger? Ja. Nou ja. Ja. Ja, echt.
nostalgie die komt wel weer terug. Ik weet natuurlijk niet, 5 uur voer deze boot in de oorlog erover. In hoeverre de motor aangepast is en het nu wat sneller zal gaan. Ik hoop het voor de initiatiefnemers dat er ontzettend veel gebruik van wordt gemaakt. Nou, prachtig. De Jan Nieveen waarom in Lemmer. Want de Lemmerboot, dat bezutte daar wat in die mierschip. Ja. Maar dat is dus een verhaal uit de Tweede Wereldoorlog eigenlijk. Ja, dit wie ik weer Burgers spelen hier een grote rol. Piet Burgers. Ja. Piet Burgers, die had het van Gutpad het initiatief genomen. Ja. Hij had er letterlijk naar mijn vinger. Hij had het naar mijn vinger. Ja. Hij had het aan mijn kocht nevens mee. Ja. Het is hem net worden. Nee, doe net meer. Nee. Maar wel in de nostalgie van de Lemsters zeggen van het wie in oorlog een van uw belangrijkste dingen. Ja, natuurlijk. Ja. Daar hebben we dus een hele documentaire hoe maken om de meest recente litten wat er al mij aan de hand had en dat had heel wat aan de hand. Maar er zijn dus een heel soort mensen uit Amsterdam en omkrieten met de Lemmerboot stiekem hier naar Friesland kwamen om de hongerwinter te oorleven. Zeg maar zeggen. Goed. Dan is een heel oor onderwerp in 1981. Hoe kom je nou in een eindekooi in Gietjerk? Om een keer een eindekooi te letten, denk ik. Ja, dat is toch een soort fenomeen. En er weer wat mij een stichting, niet dat de Buisman Stichting had ik mee. Wordt in zin brengen. Ja, nee, maar dat klopt. Nee, maar ik bedoel, zulke dingen scruiden op. We moeten ze een keer naar een eindekooi en dan ging je daarheen. Kun je zien laten hoe dat werkt. Ja, maar dan ben je in heel Nederland eindekooi. Hoe doe je dat dan met de collega's van geweest? Waar het eerst uit. ja, en die had dan een eindekooi en je let er mij een orenkeer. Nee, maar dat werd toch een soort veemerk. De redactievergadering. Daar kwam iedereen die kwam mij onderwerp, maar dat werd dan toch wel wat vjochtschen. Zo van, want het kon ik net al hetzelfde wezen. Nee. Dus er moest goed besluit en nieuws komen en dan scoorde het wel. In 1981 ga je dat oprijden, de eindekooi in Gietjerk. Een eendenkooi bij Giekerk in Friesland. De vorige eigenaar, Hein Buisman, liet deze vangplaats voor eenden bij zijn dood na aan de natuurbeschermingsorganisatie het Frieske Geer. De gerestaureerde kooi is nu weer een plaats waar je naast dit merkwaardig oud bedrijf ook weer schitterende stukjes natuur kunt bewonderen. Dat is inderdaad het begin van de eendenkooi. U ziet hier de vijver. Vroeger was het zo dat hier de tamme lokeenden verbleven hier op deze vijver. En wanneer die 's morgens terugkeren in de kooi, dan namen ze hun wilde soortgenoten mee op deze vijver. De bedoeling was dan dat de kooiker de wilde eenden in een van de vangpijpen lokte. En dat gebeurde dan door middel van een kooikershondje en in samenwerking met zijn stal, de lokeenden. U ziet hier een ingang van een vangpijp met een kleine opening waar het kooikershondje doorloopt. En het verschijnen van dat hondje is een teken voor de tamme eenden om richting vangpijp te zwemmen. De wilde soortgenoten zwemmen daar aarzelend achteraan. Wanneer de eenden die een keer in de vangpijp zijn, hier tussen de rietschermen, kunnen ze in feite geen kant meer op. Het wordt nog verstevigd dat effect door het plotseling verschijnen van een kooiker in de opening. De wilde eenden vliegen in paniek naar het achterste gedeelte van de vangpijp, vliegen tegen het gaas aan en vallen naar de grond. De kooiker die loopt ondertussen deze kant op naar het eind van de vangpijp. En wanneer hij hier is aanbeland, u ziet de klep gaat open. Hier komen de eenden dan uiteindelijk terecht, hè? In deze bak. Ja, in deze bak komen de eenden uiteindelijk terecht. En
hier worden ze dan ook uitgepakt en doodgemaakt zoals het vroeger ging. Gebeurt het nog? Het gebeurt op enkele plaatsen gebeurt het nog in Friesland. En in de rest van Nederland ook wel dat kooien nog commercieel werken nog. Nu kan ik me niet voorstellen dat een natuurbeschermingsorganisatie als het Frieske Geer een eendenkooi weer opbouwt om daarmee eenden te vangen. Nee, als natuurbeschermingsvereniging kun je dat moeilijk verkopen natuurlijk. Deze kooi dient dan ook als cultuurhistorisch monument. Deze kooi wordt op gezette tijden opengesteld voor het publiek in groepsverband. En dan kunnen de mensen bekijken hoe onze voorouders vroeger aan de kost kwamen. Het weer de Eindekooi in Gietjerk dat onjouwt dat je in die tijd filmpjes maakt je oer dingen. Dat het altijd belangrijk is dat je en natuur en landschap en alles bij elkaar krijgt. Dat is wel heel mooi. Al. Ja. Mooie dingen zien dit. Dit zijn toch mooie dingen zien. Ja, dat is heel belangrijk. Ja. Goed, dat is toch dingen. Dank u wel. Van gewest tot gewest.